Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de Waterman, Sun, Moon en Rising Sign. Het is de eerste week van augustus 2018. Ik moet best zeggen, bedankt voor de steun. Niet vergeten om te luisteren naar de Sun, Moon en Rising Sign. En de maandelijke lezing is all out, dus ga eens even kijken. Het is de Energy Vibration of water. Emotie. Het is een emotional week, maar positief emotional voor sommigen. Sommigen besloten om een relatie te verlaten en sommigen hebben een conflict dat je hebt met een huissituatie of op je werk is voor werk. En daar is een balans van deze situatie, oké? Dus de zodiac energy is vuur. En de energy is water. Dus je hebt vuur en water is echt een emotional week. Overall energies heb je een nieuwe start. So this is goed voor heel veel van jullie. Deze nieuwe start is goed omdat sommige van jullie gaan besluiten om een positieve richting uit te gaan. Je gaat een huissituatie of een werksituatie weglopen vooruitgang. Maandag is een goede dag. Maandag tot en met donderdag zijn goede dagen voor jullie. Vrijdag is een dag van conflicten. Maar het is ook een goede dag omdat je gaat deze conflict winnen. Als we bekijken de weekend is emotional, ups and down. Okay? Sommige van jullie gaan besluiten om een relatie te verlaten. Sommige van jullie gaan beginnen aan een nieuwe relatie. En dat is goed. Als we bekijken de energies in de beginning van de week, we hebben de energie van de lucht op maandag, een zeer positief dag. Dinsdag heb je de energie van stabiel van huis of en voor sommige van jullie, als je gaat het huis verkocht, de huis wordt verkocht in deze week. Hoeft niet per se op de dinsdag, maar je kan ergens anders of je krijgt nieuws om te horen dat het huis is verkocht, omdat ik zie geld naar jullie komen. Sommige van jullie hebben conflicten met werk of met de organisatie, met geld. En je gaat deze rechtszaak winnen. En je gaat even een positieve situatie binnen in je leven krijgen. Omdat whatever de situatie, de conflict was, whatever de misverstand en dat soort van ding. Het wordt gebalanceerd. Geld komt naar je toe. Als we bekijken in het midden van de week, het is in het midden van de week, het is vuur, water en aarde. Vuur, water en aarde. En wat gebeurt hier is dat voor heel veel van jullie gaat op vakantie. Mooie, prachtige vakantie, mooie woning. Je gaat het leuk vinden. Je gaat even connecten met nieuwe mensen in je leven, nieuwe liefde. Sommige van jullie kunnen besluiten om een relatie te beëindigen. Als je bent in een relatie met iemand, dat is tussen de leeftijd van 25 en 40. Dat is een stiermaak of steenbok. Je gaat dat relatie beëindigen en je gaat even vooruit in je leven. Oké? Dan hebben wij hier ook een situatie dat sommige van jullie gaat besluiten om even vooruit te gaan in je leven. Je gaat besluiten om een nieuw either te verhuizen of werk te veranderen. Oké? Maar de beslissing wat je hebt genomen is, het wordt een positief en een goed beslissing. Sommige van jullie kan ik hier zien dat sommige van jullie gaat even connecten. Of als je bent in een relatie met een stiermaak of steenbok persoon, deze persoon ga je verlaten voor een viskreef of schorpionetje, oké? Omdat ze voelt zich veel meer connect met deze persoon dan met jou. Whatever de situatie is, deze mensen altijd, de aarde mensen altijd connect met de watermensen. Omdat whatever de situatie is gewoon die koppelt met elkaar. En dat is best wel goed. Oké, maak geen zorgen hierover. Daar komt iets anders in je leven. Sommige van jullie gaat, whatever the conflict was, jullie gaat de conflict winnen. Als de conflict was op je werk of de conflict was met iemand
Dat is een stiermaak of stembok. Je gaat het best wel winnen. De energie van de zon komt uit in de week om een beetje positive energy en balance in de week om te brengen voor jullie. En het is in een zeer positieve manier, omdat whatever de situatie en whatever dat plaats is genomen, je gaat even zien wat nieuw positive energy op de horizon. Oké. Wat anders is hier is dat sommige van jullie, als je was in een rechtszaak of een conflict, zeg maar, dat was een situatie waar iemand moet je betalen en wil niet aan jou betalen, omdat je krijgt die energies van de mensen tussen de leeftijd van 25 en 40. Sommige van jullie hebben situaties met het mee te maken met geld. Sommige hebben het met de liefde. Sommige hebben het dat je gaat even samenwerken. Ik zie een nieuw start. Sommige van jullie krijgen een nieuw start met iemand dat is een stiermaak of steenbok. Ik zie een nieuw start. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, sommige van jullie zijn besloten om iets nieuws te gaan opzoeken, omdat je zit nou in een stagnant situatie waar je wil gewoon iets beter in je leven komen. Als je hebt whatever situatie met je gezondheid en dat soort van dingen. Daar komt een oplossing daarvoor. Of misschien kom je achter wat is aan de hand. En je wordt geholpen. Oké, dus dit is best wel ook goed en positief. Voor de rest, jullie moeten echt, whatever de situatie dat je heeft met relatie, als je hebt geen relatie of met mensen rond jou, sommige van jullie gaat even koppelen op met iemand dat is een visgreep of scorpionnetje. Oké? Voor de rest, maakt niet uit wat hier speelt. Alles komt goed. Neem gewoon even tijd om even te bekijken en te realiseren wat is de beste beslissing voor jullie. En als je dat doet, daar ga je zien positieve richting, positieve energy komt uit in je leven. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne week. En de nummer voor jullie is 11, nummer 11. Jullie krijgen een energie van 11 voor de energy vibration van deze week. Namaste.